Ai stranan, mi mooi, sweetie kondre. Kijkers, goedenavond. Hier zijn we dan weer met ons programma Afrekenen met het verleden voor een beter heden. Ja, lieve mensen, je zal zeker moeten afrekenen met het verleden, wil je gaan naar een beter heden. En wat is een leidraad voor iemand om te gaan naar een beter heden? Je moet altijd naar je verleden kijken. Soms zeggen mensen, je houdt ervan om achteruit te kijken. Maar door achteruit te kijken, leer je hoe je verder moet gaan. Leer je dat je geen brokken moet maken. We weten allemaal dat in de politiek vele mensen fouten hebben gemaakt. En ze betreuren het vandaag aan de dag dat ze die fouten hebben gemaakt. Laten wij hopen dat uit die fouten ze zullen leren om te gaan naar een beter heden. Vandaag hebben we in de studio Dennis Rusland. Geen onbekende? Dag Joyce. Ja, collega van Krimbaka. En waarom hebben wij hem hier, lieve mensen? Omdat de NPS op 29 september haar 73ste geboortedag mag herdenken. Dat is een mensenleeftijd en het is een God-given dat een partij zo lang bestand heeft kunnen houden. Trots alle stromen die ze zijn tegengekomen, hebben ze zich steeds recht overeind te houden. Andere mensen zeggen, you klarikaba, you dedekaba, maar ze zijn er nog steeds. Aframbo, dat deed nog steeds. Is het niet zo, Dennis? Dat klopt Joyce. En ik denk dat hij verder gaat. En ik denk misschien nog 73 jaar en zelfs beyond that. Dus we moeten even afwachten. Maar in ieder geval heeft de partij 73 jaar in stand kunnen houden. Tegen eigenlijk alle tegenslagen. En natuurlijk waren er ook markante positieve momenten in die 73 jaar van NPS. Oké, ik weet niet als u terug kunt gaan in de tijd bij de ontstaansgeschiedenis van de NPS. Wat kunt u allemaal zeggen daarover? Dus een beetje van de historie. Nou eigenlijk Joyce, misschien hoeven we niet te ver te gaan, maar ik zeg laten we vanwege de tijd, denk ik dat we misschien kunnen gaan richting 73, vanaf 73. Toen eigenlijk NPS op een bepaald moment een samenwerking is aangegaan met KTPI, PSV, waarbij eigenlijk onze bekende Henk Aron, voorzitter toen der tijd, op een bepaald moment heeft aangegeven dat Suriname eigenlijk niet later dan 25 november 1975 onafhankelijk gaat worden. En natuurlijk zijn er heel veel discussies geweest over dat moment van moesten we onafhankelijk worden of moesten we niet onafhankelijk worden. Maar in elk geval die discussie mogen we nu niet voeren. We zijn al onafhankelijk, maar dat is een belangrijk moment geweest van de Nationale Partij Suriname dat Suriname onafhankelijk is geworden. Oh ja, ik vergat ook een belangrijke partij te noemen in deze, dat was PNR, Partij Nationalistische Republiek van de heer Eddie Buma. Dus dat is een belangrijk moment geweest van de. Toen was het NPK 1, dat Suriname onafhankelijk is geworden onder die vier partijen. 1977 was het NPK 2, waarbij eigenlijk de PNR eruit lag. En natuurlijk ja, NPK 2 gehad met de heer Aron weer aan de leiding. Maar toen kwam het moment van 25 februari 1980. En wij kennen eigenlijk de hele geschiedenis van 25 februari 1980. Naar eigenlijk het herdemocratiseringsproces heeft de NPS een hele belangrijke rol gespeeld. En wij hebben toen de verkiezingen gehad van 1987, waarbij de VAP, de NPS en de KTPI eigenlijk een belangrijk moment om die verkiezingen hebben gewonnen. En toen konden we uiteindelijk inderdaad terug naar het herdemocratiseringsproces. Wij hebben gehad 91. Want in 1987 werd de heer Sankar president van Suriname en Aron werd toen premier. En dan hebben we gehad 1991 toen de heer Venetiaan voor het eerst president werd in Suriname namens de NPS en namens het Nieuw Front. Want je moet rekening houden, in 1987 hadden we het Front, KTP, NPS en VAP. Maar in 1991 kwam de SPA erbij en dat werd toen het Nieuw Front. In 1996 heeft president Venetiaan natuurlijk een paar behoorlijk tegenslagen gehad, want we hebben eerst het herdemocratiseringsproces gehad, waarbij een aantal zaken nog in die grondwet gewijzigd moesten worden.
Omdat toen natuurlijk, wij kennen het gedeelte van het machtsvraagstuk. En dat moest natuurlijk weggewerkt worden. En het is uiteindelijk de heer Vincia gelukt om het eruit te halen uit de grondwet, waarbij eigenlijk de legerleider toen heel veel power had, heel veel macht had. En dat moest opgelost worden. En daarna moest er natuurlijk geconcentreerd worden op herstel van die economie. Want u weet, onze economie was totaal kapot gemaakt. Wij kennen de situatie in 1991, waarbij er eigenlijk op een heel onverantwoordelijke manier geld is gesmeten over de balk, waarbij er hier en daar natuurlijk pakketten werden verdeeld, noem maar op, maar natuurlijk alleen voor de gunst van de kiezer. Het was maar, ik dacht 9 maanden, maar in elk geval dus Venetiaan, de heer Venetiaan moest teruggaan naar herstel van die economie ook. Was een moeilijk moment. Wij kennen de nul-optie van de heer Venetiaan. En tot 96 was dat moment. Toen we de nieuwe verkiezingen hadden we op een gegeven moment natuurlijk dus een nieuwe regering onder leiding van president Bos. 96, 2000 kregen we dan weer de heer Venetiaan 2, om te verduidelijken. En 2005, 2010 was Venetiaan 3. Wij zien natuurlijk na 2000 hadden wij ook een heel moeilijk moment. Waarbij we terug moesten gaan naar herstel van die economie. Die economie was eigenlijk behoorlijk natuurlijk toegetakeld geworden. En we moesten terug naar herstel. Het is redelijk gelukt tussen 2000 en 2005. Maar ik denk dat we 2005 en 2010, dat is de periode waarbij eigenlijk het volk van Suriname eindelijk wat lichtpunten kon zien en wat perspectieven weer kon zien. En ik denk dat wij niet meer hoeven te noemen die koers van 82, die eigenlijk op een bepaald moment werd gerealiseerd. En die koers uiteindelijk werd jammer genoeg in 2010, toen de huidige president Bouterse overnam, hebben wij een ontwikkeling gehad van die koers van 82 tot ik denk vandaag 28. Ja. Dus om terug te komen op de geschiedenis van de NPS Joyce, daar zie je de belangrijke rol van de Nationale Partij Suriname in die 73 jaren. Wanneer het vooral gaat om herstel van de economie. Wij kennen de NPS. De NPS heeft altijd die belangrijke rol, of soms kan je zeggen de belangrijkste rol vervuld binnen elke regering wanneer het gaat om herstel van de economie. Ja, dat mag ze gegeven worden, dat ze dat hebben kunnen bewerkstelligen, vaak tot ongenoegen van velen, maar het is een feit. Het magisch trio van Venetiaan, Hildenberg en Telting, die ligt daar. Die twee zijn nu ter ziele, maar de heer Venetiaan is er nog. En hij mag zich bogen op herstel van economie en ontwikkeling van Suriname. Dennis, de verjaardag is ook tevens de inluiding van de verkiezingen van komend jaar 25 mei 2020. Wat kunt u daar allemaal aan de kijkers vertellen? Nou, inderdaad, wat moeten we verwachten? Nee, inderdaad. Ik denk dat gelukkig dat u me de gelegenheid geeft om namens de NPS toch wel aan te geven dat wij een programma in elkaar hebben gezet. Behalve natuurlijk, wij hebben op de flyer aangegeven dat het eigenlijk de aankondiging is van ons verkiezingsprogramma. Maar je weet dat NPS eigenlijk sinds 26 mei 2015 bezig is, zowel in het veld, zowel in Grondjari bezig is om een aantal zaken op een rij te zetten. Hoe je eigenlijk, als je in 2020 de ruimte krijgt van het volk om macht te vergaren, om regeermacht te vergaren, wat je precies gaat doen met het land. Dus je weet vanaf eigenlijk 26 mei 2015 is NPS bezig. Maar natuurlijk na de jaardag van de partij, en het is de laatste verjaardag van de partij voor de verkiezingen van 2020, dan denk ik wel dat het op zijn plaats is om toch wel iets markants te gaan doen, iets beetje heugelijk te gaan doen. En dat is 1, dus de verjaardag van de partij vieren. En 2 is natuurlijk inluiding van onze verkiezingscampagne. Wij hebben een programma in elkaar gezet voor 28. Wij beginnen om 6 uur.
Natuurlijk, je weet, vele mensen houden niet van het gedeelte van inloop. Maar je moet toch mensen de ruimte bieden. Want natuurlijk tussen 6 en 7 komen de mensen binnen, ze kunnen een babbeltje houden. En natuurlijk, we hebben natuurlijk wat entertainment, maar ik zeg, en in alle andere programma's leg ik de nadruk op, dus dat de mens niet moet komen voor entertainment. Het is een deel natuurlijk, het is vertier, de mensen moeten zich plezierig voelen, happy voelen. Maar het zijn de boodschappen die op die dag eigenlijk gegeven zullen worden richting de verkiezing. In het voorprogramma hebben we Metterset. Dat is een hele jonge, dynamische zanger. Die begint, dacht ik, om 6:30. Ja, die begint om 6:30 met zijn programma. En wij hebben dan vanaf 7 uur tot 9 uur hebben we het formeel programma. We hebben een dankdienst. We hebben natuurlijk de verschillende geestelijken die natuurlijk hun dienst zullen doen. En wij hebben natuurlijk de belangrijke toespraken. We hebben de voorzitter van de partij, Gregory Rusland, die zelfs natuurlijk zijn toespraak zal houden. Maar daarnaast heb ik gedacht dat je 7 toespraken zal hebben van verschillende natuurlijk, je hebt ook gasten die uitgenodigd worden. Die zullen natuurlijk ook hun boodschap geven. Maar het gaat meer om, als ik kijk naar het programma, gaat het meer om een felicitatieboodschap. Maar Joyce, dat is dan Usabi, dat iedereen natuurlijk ook zijn politieke boodschap gaat geven. Wat mag, omdat natuurlijk we zullen verschillende mensen daar hebben. En iedereen die uitgenodigd is, die ook eigenlijk een toespraak zal houden, zal ook een politieke boodschap moeten geven. Maar het gaat erom nogmaals dat wij de mensen uitnodigen om toch te komen luisteren naar de boodschap die de NPS naar voren zal brengen richting de verkiezingen van 20 mei of 25 mei 2020. We weten niet dat het eerder is. Maar ik denk dat het belangrijke is de boodschap die de NPS zal geven na de verkiezing van 25 mei. Omdat NPS vast van overtuigd is dat dit volk, dat deze eigen gemeenschap, de Nationale Partij Suriname, die ruimte weer zal bieden om voor de komende 5 jaar weer de leiding te hebben over het land. Ja, dat is een hele mond vol. U zegt gasten zullen uitgenodigd worden. Gaat het om politieke gasten? Ja, dus als ik het goed heb begrepen, natuurlijk dat er ook gasten, dus politieke gasten, natuurlijk. Verschillende politieke partijen, in Suriname bestaat uit verschillende politieke partijen. En er worden politieke leiders uitgenodigd, die natuurlijk ook een boodschap naar voren zullen brengen. Dus dat vermoed ik sowieso. Is er een verrassing die doorslag zal geven op die dag? De verrassing zal er wel zijn, maar natuurlijk de verrassing zal ik overlaten aan natuurlijk de voorzitter van de Nationale Partij Suriname. Ik ben niet in die positie, Joyce, dus dat zal ik overlaten aan de voorzitter van de Nationale Partij Suriname. Anders is het geen verrassing. Anders is het geen verrassing, klopt. Oké, ik merk dus dat we bijna door onze tijd heen zijn. Maar toch, eenmaal u hier bent, wil ik u toch wel vragen, hoe denkt de NPS de mensen weer zover te krijgen dat ze weer dat vertrouwen stellen in de Nationale Partij Suriname? Want vaak genoeg, wij zijn op het veld, meneer Rusland, we weten het. En we weten ook dat sommige mensen twijfelen, sommige mensen zeggen ja, gaat hij het nog kunnen doen en meer van dat soort dingen. We weten dat de politieke vijand ook bezig is om een roet in het eten te strooien of gooien. Maar wat denkt u zelf dat de NPS de mensen zover kan brengen weer om volle vertrouwen weer te krijgen zoals in 1987? Ja, inderdaad Joyce. Ik denk dat de aanvallen die op NPS worden geopend niet eenvoudig zijn. En ik zeg altijd van het moment de NPS of partijen de NPS zo aanvallen, weet je dat er gevaar is. NPS is het gevaar omdat mensen zien wat de afgelopen 9 tot 10 jaar is gebeurd. We zijn gegaan van een koers van 280 naar 820. Wij hebben eigenlijk moreel verval gehad, Joyce. Normen en waarden die gelden niet meer in deze maatschappij. En wij weten dat de Nationale Partij Suriname altijd heeft gezorgd voor natuurlijk een aantal stabilisaties. Als het gaat om de economische stabiliteit. Als het gaat natuurlijk om bijvoorbeeld, als we kijken naar het moreel verval op dit moment.
Wij weten natuurlijk, hoe komt het moreel vervallen? Doordat mensen het moeilijk hebben, gaan mensen over tot natuurlijk allerlei criminele daden, wat natuurlijk niet zal mogen. Dus wij weten dat NPS altijd staat voor morele waarden en normen. En wij weten dat NPS altijd staat voor economisch herstel. En dat is wat de mensen nodig hebben. En die boodschap zullen we steeds blijven brengen. Dat het de NPS is dat steeds het herstel heeft gebracht, de regie gebracht. En de mensen moeten hun vertrouwen weer kunnen zetten. Wij gaan niet pretenderen dat we een koers direct gaan brengen van 820 naar 280. Die koers, wij mogen tenminste op dit moment, je weet nooit, je moet er naartoe werken. Maar in elk geval zal je een leefbaar Suriname moeten creëren voor de mensen. Wij hebben mensen hebben het heel moeilijk, Joyce. In Latour, in Tamenga, op Pondbuiten, noem maar op. Ik loop in die buurten en je ziet hoe moeilijk de mensen het hebben. Joyce, wij weten dat dit volk NPS die ruimte weer zal bieden, omdat zij weten dat NPS staat voor vertrouwen en dat zal teruggebracht moeten worden. Dankjewel. Dat is in een nutshell gezegd, lieve kijkers en luisteraars. De NPS die zal weer zorg dragen voor herstel van de economie. Vanaf 1987 hebben ze dat gedaan. En tot en met toen ze nog aan de macht waren. Maar daarna hebt u allemaal gezien hoe alles kapot geslagen is door deze politieke mensen die nu aan het doen zijn. En ze houden niet van u. Ze mogen u gewoon vertellen dat ze van u houden. Maar ze houden echt niet van u. Ze houden alleen van zichzelf en hun zakken. Als je kijkt hoe ze te werk gaan, hoe ze wetten aannemen, hoe ze andere sectoren kapot slaan, hoe ze Alcoa eigenlijk de land hebben uitgestuurd alleen maar voor eigen gewin. Lieve mensen, hoe dena ai, 25 mei 2020, arredi potlood, dat moet zorgen, dat we reken af naar de soort smadisi en dat we een jong winti kan wij voor een herstel voor onze economie. Lieve mensen, het was weer fijn om met u bezig te zijn hedenavond. Ik zou zeggen, een fijne kijkavond verder. En vergeet de verjaardag niet van de Nationale Partij Suriname. Dat is op 29 september 2019. De details zult u verder horen via radio, kranten, tv en andere kanalen. Tot dan, lieve mensen, ik groet u. Dag! Hai, strana.